Dus even zien. Wat voor een mooi verhaal dat er wel iets in. Heb je een boekje? Waar staat hierop? Waar is dit? Tonke? Tonke dit. Dat is een Romke. En Janne Joe. Wat is dit? Bal. Een bal. Zullen we zien wat voor een mooi verhaaltje erin staat? Zullen we die zien? Een boord in de tuin. Tonke is bij Janne Joe. Er stiert wat geks in de tuin. Een boord met letters erop. Wat stiert er, Janne Joe? Vreeg Tonke. Er stiert te keep, zei Janne Joe. Us heit een mem, verkeep je hoes? Tonke begreep het net zo goed. Verkeep je? Maar waar moet je hem dan ween? Wie verhuis je naar een nieuw huis, vertelt Janne Joe. Met een grote tuin en een garage. En een slaapkamer van mij en een van mijn broerke. Er is echt een zwembad. Tonke is er stil van. Is dat nieuwe huis 4? Vreegt er. Ken ik dan nog wel mij die potje? Janne Joe pakt Tonke zijn hand. Ik hoef mijn vriendje net te missen, plaakt ze. Het nieuwe huis stiert bij het boortestuntje en dat is heel dichtbij. Tonke wil echt wel zo'n splinter nieuw huis met een zwembad in de tuin. Ik moet echt zo'n boord hebben, betinkt er. Dan krijg je weer een nieuw huis. Janne Joe wil hem wel helpen. Ze haalt een stuk karton, verven en kwast uit het hok. Tonke verft de letters kreesnij. Ze zetten het boord bij Tonke op een stoepen. Er komt een man met een hondje aan. Woef, woef. Hij blijft staan en leest huis te keep. Tjonge, dit is een prachtig huis, zei er. Kist je vast lekker sliepen, Tonke? Hoe zucht een kerke eruit? Tonke vertelt van zijn bedje en van de kast met watersgoed. Dit is een mooi huis van mijn hond, zei de man. Tonke denkt aan Romke en aan het plakje van Romke zijn koor. Je krijgt het een beetje benauwd. Ik wil je naar je huis, zei de gauw. Dit huis is net een keep. Haha, dat dacht ik al, zei de man. Gauw stampen Janne Joe en Tonke het boord in een container. Cornelia komt om de hoeken van het huis. Wat doe je hem? Vreegt ze. Oh, net, zei Tonke. Janne Joe kreeg het een nieuw huis. Wie hoor ik je een nieuw huis nou? Ik vind uw huis het mooiste van de hele wereld. Tonke won het zijn huis verkeerpje, hè? Nee, die wordt zijn eigen huis gebleven, man. Tja, hier is Cornelia, Janne Joe, Romke en Tonke. Ja. Op een bedje. Dat was uit.